We hebben een ontiegelijke druk. Het is natuurlijk de drukste periode van de bakkerijbranche. Maar voor zoiets ga je gewoon tijd maken. Dan zelf maar een uurtje minder slaap. Voor zoiets heeft gewoon prioriteit. Dat moet gewoon. 3 jaar neemt bakker Aldert Bruinsma de bakkerij oer van Jerke Braaksma. De warme bakker van Oentjerk gaat mooi pensioen. Maar dat rint net zoals pland. Jerke Braaksma krijgt ALS. Zijn opvolgers Aldert en Hiltje willen mooi een oliebollenactie jild op de ziekte. Toen hebben wij lopen denken van wat kunnen we nou doen? En hebben we bedacht, we gaan met de oliebollen zorgen van voor elke zak oliebollen van 10 oliebollen doneren wij €1. Het gaat hut mooi de verkoop van de oliebollen. Elke nier liep het bot mooi met de familie Braaksma. Net met pensioen inderdaad, een paar jaar. En dan gaat het zo gigantisch hard naar achteren, minder. Net ook kleinkinderen. Dus ja, dat gaat iedereen aan het hart. Dat gun je ergste vijand nog niet eens. Maar wat ik allemaal tot nu toe hoor en meekrijg, ook via onze winkeldames, zijn de klanten er heel positief over. Het was natuurlijk altijd hun vorige bakker. Hun gezicht van, dat is bakker Braaksma. En iedereen leeft natuurlijk mee met de oude bakkers van familie Braaksma. Het doel is om begintak om hier een cheque aan te bieden onder stichting ALS en onder familie Braaksma. Ja, ze zijn er heel erg blij mee. Natuurlijk, voor Jerke komt het te laat, dat snapt iedereen. Alleen de ziekte stopt niet bij één persoon. De ziekte gaat door. Er is gewoon gigantisch veel geld nodig om te zorgen voor dat er middelen zijn, dat ze onderzoek kunnen doen. En dat er hopelijk ooit iets is om mensen toch een langer traject van leven te kunnen aanbieden.